Het zet ja wereldaardig ondersteboven, dat is knap vervelend. Maar goed, ik weer destijds 24 jaar. En dan heb je misschien al wat meer tools om ermee om te gaan. Het is natuurlijk, dit gaat om jongeren. En je moet je vaststellen als je 12 tot 15 jaar bent. Dan is het heel erg triest dat je dan al een depressie of neerslachtige gedachten te maken gaat. Ja, jongens, Troch de coronamaatregels binnen er hield iets meer jongeren die het harren iersem vielen. Vrouwtje verneemt dat bij haar eigen baan. Mijn oudste dochter had ik een heel schof thuis zitten met qua onderwijs en samen de lockdown. En die merken we wel heel erg dat die echt wat neerslachtig waren. Intussen is er al meer jild inzamelen als het stripje wie. Troch heel Nederland binnen er 40 teams die in actie komen. Dan ben ik meestal in die wandeling gewoon mee. Dat is echt prima. En door rond 30 kilometer hut maakt het niks uit dat iedereen dat wat. We gaan nou dadelijk nog maar een club erin, maar eigenlijk hoeven de kilometers bijna al lang binnen. Ons behaalde jilddoel is echt al lang dubbel en dwars binnen. Dus dat maakt het eigenlijk natuurlijk alleen maar leuker. Maar het is ontzettend fijn gevoel om te merken dat een hele grote mensen zich gezamenlijk voor inzetten. En zo hopen deze ploeg stap voor stap Blue Monday krijgt wat minder bloed te maaien.